Deze is heel mooi, man. Maar links is een bezamen. Maar eromheen eigenlijk. Nou, dat is zo. Ik zie er van mezelf. Nee, dat doe ik niet. Oei. Het zien van een paar op redelijk heugen. Hij is een oom van een paar op redelijk heugen. Komt u wel! Wat is jij nou? Kapduel? Ja, kapduel. Ja. Hoekie! Ja, goed joh! Ah, mooi. Voor. Alle spelen die we net. Fire! Je kunt redden maar! Gaat me bereiken. Redden. Man, die zijn in de grabbels van. Ja, daar hou ik al weer met de horen. Voordeel! Kijk aan de kaarten! Het bizar! Keeper best wel neu. Ja, wie is er de andere kant op? Nee, ik kan. Ik vind die keeper best wel neu. Graaskap. Graaskap? Naast het Charlie, Bas Dost en weer van weer in een opgegeven. Goeie aanname joh, heerlijk. Charlie, dat is een oude En je veel uit heen man. Nice man. Keeper! Waar is dat nog joh? Ja, Ilka! Go! Ja, de hele graag. En het was 3-0. Misschien achterom de rode? Ja, tuurlijk. Hoppa! Ik kan de tekens weer. Hoppa! Voor mij dan. Oh. Lekker nou meneer Botten spelen, joh. Steek in die kutvlaggen. Zullen we daar niet steken, ja? We hadden nog 13 minuten. Oh, 20. Dat rijdt je minuut. Rijtje en rijtje. Dat rijdt je, ja. Halve plus blessure zie je dat maar dan naar binnen. Ik krijg ik in een blessure die rijdt.